Wie zaterdag per toeval in Blitterswijk kwam, kon zomaar op de filmset van Armand Lucas belanden. Hij is namelijk bezig met een documentaire over de soldaat George Williamson die tijdens de Tweede Wereldoorlog in het Maasdorp sneuvelde. We filmen eigenlijk, maar we vieren ook een beetje de bevrijding van Blitterswijk. En dat filmen we en het halve dorp doet daar aan mee als figurant. Dus we zitten eigenlijk deze dag even in 1944. Ja, en de aanleiding was ook bijzonder. Maar we waren bezig met de renovatie van het dak. Toen gooiden we een prop textiel naar beneden en die rolde op de grond uit. En we zagen meteen van dat is een Engelse gevechtsbroek. Nou, die gevechtsbroek was behoorlijk gehavend. Dus toen hadden we zoiets van wat raar dat hij daar zit. En toen hebben we in de rechterzak gevoeld. Er zat nog een niet afgeschoten 9 mm kogel. We vonden op een gegeven moment op de zolder ook nog een morfineampul en een baret-embleem. Waarvan we eerst dachten van dat zal van de vorige eigenaar geweest zijn. Maar dat bleek dus het baret-embleem te zijn van het tweede bataljon Royal Ulster Rifles. En die hebben hier in Blitterswijk gezeten. Eerst zijn we begonnen met het uitzoeken van wie zou nou in godsnaam die broek geweest zijn. Kom je daar nog achter? Nou ja, we hebben 2 namen gevonden, maar we hebben wel de mensen gevonden die wat er in de boerderij is gebeurd. En van daaruit had ik, en dat was al eerder, contact met wij noemden dat altijd het Engels kerkhof in Venray War Cemetery. En daar kon ik een graf adopteren, dat heb ik gedaan, want die wilden de mensen een gezicht geven. Nou, die foto had ik relatief snel gevonden. En dan ga je wat meer uitzoeken. Je geeft de graven weer een gezicht. En toen dacht ik van, wat krijgen we nou? Want die uitgerekend George Williamson, die heeft hier dus ook in Blitterswijk gezeten. Sterker nog, die is hier vlakbij gesneuveld. Dat wist ik toen nog niet. Maar toen dacht ik van ja, nou dan moeten we er echt meer mee als alleen een foto zoeken. Dus ja, toen is het eigenlijk gaan rollen. Ja, het is niet alleen een verhaal van een gesneuvelde soldaat in Blitterswijk, maar ook voor jou een persoonlijk verhaal. Ja, het is ook een persoonlijk verhaal. Ik ben veteraan en soms gaat het goed, soms gaat het minder goed. En die tijd ging het minder goed. En toen dacht ik van joh, ik moet hier iets gaan doen. En toen ben ik dus met die film begonnen en met onderzoek te doen. En toen dacht ik, ik voel me stukken beter. Als dat voor mij geldt, dan geldt dat misschien voor andere mannen ook. Die op missie zijn geweest en waar het misschien ook niet zo goed mee gaat. Dus toen hebben we wat oude contacten aangehaald. En vervolgens kwamen ze opdraven. En dat was schot in de roos. Want de een na de ander. Op een gegeven moment kregen we telefoontjes van partners. Zo van, wat goed, hij zit niet alleen meer op de bank, maar hij is weer actief geworden. Dus ja, dat is prachtig. En we kijken dus naar wat we nog wel kunnen en niet naar wat we niet meer kunnen. En als je dan zo in je kracht komt, want dat is de bedoeling. We hebben er een empowerment project van gemaakt. Mensen weer in hun kracht te zetten. Ja, dan kan je ook weer een plekje innemen in de maatschappij. Zonder dat je het gevoel hebt dat je maar bijbungelt. Ja, wat ik wel bijzonder leuk vond vandaag, er participeren ook de mensen uit Blitterswijk, uit je dorp waar je woont. Ja, dat is fantastisch. Mensen vinden het belangrijk genoeg om sowieso te herinneren dat wij hier bevrijd zijn natuurlijk. En de prijs die daarvoor betaald is, vind ik dat je dat niet mag vergeten. En een heel groot animo. Mensen, het is een soort eerzaak zeg maar. Ze voelen dat als een eer ook om daaraan mee te doen naar de bevrijders toe. Want sommigen zijn nooit meer thuisgekomen natuurlijk. En dan is het een mooi moment om dan dat feestelijk ook te doen. Met de bevrijding in 1944, 26 november. Ja, om daaraan bij te dragen alsof dat die mannen, of dat je ze zelf binnen kan halen. Op het moment dat Blitterswijk volgend jaar 80 jaar bevrijding mag vieren, hoopt Lucas de eerste versie van zijn documentaire te kunnen tonen.